ze heeft mijn leven redden nu dadelijk. En anders was ik er niet meer geweest. En dan leg je het water en dan gaat de dood wel door je heen even. Een bijzonder moment in Dokkum van de Moon. Liesbeth Rinsma de Vries van Blijen waard onder skierten. Vanwege een reddingsactie. Piet Bloemers van Ljouwert rekken 2 december bij de Vrouwenpoorts Bregen in het wetter. Toen hoorde ik een plons. En ik dacht, er valt iets in het water. Ik denk dan eerder aan een fiets in Leeuwarden. En toen zag ik dus iemand in het water drijven. Ik ben er ook toen ingesprongen. En ik heb me verder ook niet met mensen bezig gehouden of hulp. Ik denk, ik moet die man te pakken zien te krijgen. Met hulp van oren slag het om de man op de wal te krijgen. Liesbeth kreeg daarvoor van de burgemeester een bronzen medaille van het Carnegie Heldenfonds. Ik hou er niet van om in de spotlight te staan en doe maar gewoon, dat is prima. Maar ik ben wel heel dankbaar dat ik dit heb gekregen en het schijnt ook heel bijzonder te zijn. Dat pakt niemand meer van jou. Want ze bleef voor mij een heldin, ja. En haar dochter heb ik nou even zien, een man nou geweldig. Ja, fantastisch, ja.